ben hier in de TT-hal in Assen, naast het circuit, waar we zaterdag de GP hebben. We hebben hier het Motor Dream Event. Dat is een algemene motorsportshow. En we hebben hier echt van alle toppers van Nederland, van het heden en verleden, hebben we hier staan. Leuk spul. Het is een prachtig mooi spul. Van de motoren van verzamelaars hebben we hier, maar ik van de coureur zelf. Dus die stellen er al je belangeloos beschikbaar. Maar al je belangeloos? Al je belangeloos. Je zie je zelf ook niks? Ik verzin hier aan niks, nee. Dus ik gewoon mijn nul budget weer begonnen. Ik ben al die vrijwilligers hebben hier aan het werk, familie en vrienden. Dus, het is gewoon een leuke club met elkaar. De motorsportverzamelaars vinden al een prachtige idee om hier naar mij te werken. En wat kijk ik al zei, de motorcoureur zelf, ik al van cross, racerij, iSpeedway. Dus die jongens op zich kennen we al heel wat persoonlijk. Dus dat scheelt natuurlijk ik wel. En dus het is een prachtige tentoonstelling voor de komende trein de hele tijd. En je hebt hem er ook maar leuk, hè? Ja, zo heb ik geen ervaring mee organiseren. En het is vooral in nij voor u. Een draaiboek heb ik net. Dus het is voor u een hele hoop gebel en webbel je en plannen en ideeën. En dan is de weekend dat het al hier gebeuren, maar dan moet je flink aan de bak. Nachtwerk? Ja. Maar je hebt hem al vroeger? Ja, motorsport is gewoon je hobby, dus het is gewoon geweldig om dat te doen.